Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom lieve mensen bij deze aflevering van Omroep ZVL. Aan tafel met, en ik heb een hele leuke gast vanavond. Welkom Françoise Frederiks. Dankjewel. Jij hebt een heel bijzonder beroep, waarbij jij mensen op verschillende vlakken helpt wanneer ze geldstress hebben. Ja, zo zeg je het wel heel mooi. Toch? Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, tuurlijk. Ik ben in 2007 als vrijwilliger begonnen bij maatschappelijk werk. En daarna heb ik een aantal coachingsopleidingen gedaan, budgetcoaching. En ik heb vanuit de gemeente Terneuzen schuldhulpverleningsopleiding gedaan. En vanuit daaruit eigenlijk altijd ondersteunend geweest bij de afdeling schuldhulpverlening. En in 2019 ben ik voor mezelf begonnen. En wat ik eigenlijk zie is dat mensen die lichamelijke uitdagingen hebben, waaronder ik zelf natuurlijk ook. Voor de mensen die toevallig mijn filmpje van 2 jaar geleden hebben gezien, heb ik dat helemaal mooi beschreven wat ik in mijn leven allemaal heb meegemaakt en welke uitdagingen heb gehad. Dus dat ga ik eventjes achterwege laten. Maar ik weet dat als je financiële stress of als er wat administratieve uitdagingen zijn, wat voor effect dat op je lijf kan hebben. Dus ik vond het heel belangrijk dat daar een stukje bewustzijn op komt. Ja, want geldstress kan ongelooflijk veel impact hebben op het leven van mensen. Nou, voornamelijk op het hoofd. Wat het doet is, het activeert eigenlijk je overlevingsstrategieën. En als je dan in een stukje freeze komt, dan heb je mensen die bijvoorbeeld niet reageren op brieven of geen actie ondernemen als er iets niet goed gaat. Een andere die gaat in de vechtstand, dus die gaat heel veel actie ondernemen en die wordt bijvoorbeeld heel erg boos of op een emotionele manier. Dus je kan op heel veel manieren kun je op dat stukje reageren. En als je lichamelijke klachten hebt of je hebt lichamelijke uitdagingen door ziekte, of je zit in een stukje rouw of je maakt een hele verandering mee qua scheiding of zo. Ja, dan is net dat financiële stukje kan een druppel zijn. Waardoor dat stukje overlevingsstrategie getriggerd wordt. En wat gebeurt er dan met mensen? Wat doen ze dan? Ja, dat is heel erg verschillend natuurlijk. Maar ja, net als wat ik al aangaf, de ene die kan gewoon echt in de freeze-mode komen en die gaat niet reageren. Waardoor het eigenlijk de situatie alleen nog maar erger wordt. Eigenlijk een beetje de kop in het zand politiek, zeg maar. Ja, je kan het zeggen, de kop in het zand politiek, maar dit gebeurt echt heel erg onbewust. Ja. Pas op het moment dat iemand zich daar bewust van wordt en ook echt geleerd wordt hoe je met zulke dingen om kan gaan, komen ze tot de ontdekking dat het ook anders kan. En dan zie je meestal verandering. En het mooie is dat als je de verandering op het stukje financiën ziet, dat je meestal ook op de andere stukken het stukje verandering ziet. Dus het stukje overlevingsstrategie wordt dan opgelost. Maar dat is niet alleen op dat stuk, maar ook op de andere vlakken in iemands leven. Kan dat stukje strategie dan veranderen, waardoor ze ook, weet ik wel, op relatiegebied of op ander gebied waar ze bijvoorbeeld die strategie gebruiken, waarop ze dan een stukje doorbraak hebben. Dus het eigenlijk, wat ik net ook al zei, je helpt mensen wanneer ze geldstress hebben op heel veel verschillende aspecten in hun leven. Ja. Waarbij je eigenlijk veel meer bent dan alleen een financiële coach. Of hoe noem jij jezelf? Ja, nou ja, weet je, ik ben budgetcoach / schuldhulpverlener. Ik heb echt wel die opleiding gedaan. Ik weet daar wel heel veel van af. Alleen ik probeer wel mijn stuk te combineren. Dus mensen komen bijvoorbeeld binnen met het stukje geldstress. We gaan echt eerst die basis leggen van oké, we gaan overzicht, inzicht creëren. Als dat stukje overzicht, inzicht er is en het stukje bewustzijn op welke strategie mensen dan gebruiken en ze staan ervoor open om daar ook echt mee aan de slag te gaan, dan kun je zeggen van goh, welke overtuigingen zitten daarachter. Dus je gaat echt wel steeds maar stukjes dieper en dieper. En dan daarnaast heb ik de laatste jaren ook ontdekt dat de overtuigingen soms vast kunnen zitten in een lijf.
En dan doen we met energetische sessies, kijken we of we de blokkades ook uit het lijf kunnen halen, waardoor daar ook weer stroming krijgt en er bijvoorbeeld lichamelijke klachten verdwijnen. Ja, want ik kan me ook voorstellen op het moment dat je, en dat is natuurlijk bij de een die ervaart geldstress. Stress is natuurlijk iets wat je op heel veel verschillende manieren kan ervaren in je leven. Jij focust je natuurlijk op dat mensen stress kunnen ervaren vanwege financiële problemen. Ja. En je zegt op het moment dat mensen heel veel van die stress ervaren, doet dat iets in je lichaam. Ja. Kun je dat uitleggen? Kun je daar iets meer over vertellen? Ook dat is heel verschillend natuurlijk. Ik weet niet of je zelf ooit wel eens ervaren hebt hoe het voelt als je stress hebt. Maar het kan je echt stilzetten. Ja. Het kan je heel erg een soort mist in je hoofd opleveren, waardoor je eventjes de focus niet meer hebt of dat je gewoon eventjes niet meer weet welke beslissing je moet nemen. Dus je kunt echt letterlijk in stilstand gezet worden, omdat je in twijfel zit van oké, moet ik iets wel doen, moet ik iets niet doen? Dat je heel erg in dat twijfelstukje blijft. En weet je, dan ga je ook weer wat dieper op de materie in, maar geld is toch een soort energie. Ja. En dat kun je overnemen van generatie op generatie. Ja. Dus dat gaat heel erg over die overtuiging. Dus dat is net zoals dat je vroeger bijvoorbeeld hoorde van ik heb geen geldboom of het geld groeit me niet op de rug of ik ben voor een kwartje geboren of als je voor een dubbeltje geboren bent kun je nooit geen kwartje worden. Allemaal die uitspraken. Je moet hard werken voor je geld. Van alles en nog dat zo. En dat kan letterlijk in je systeem vastzitten. Ja. Die overtuigingen die kunnen je in je systeem vasthouden en die kunnen dus echt een soort energieblokkade geven, waardoor jij eigenlijk elke keer dezelfde situaties aantrekt. En pas als je er bewust van bent en je gaat het echt zien, dan kun je het gaan veranderen. Zie je dat ook, dat je mensen bij jou hebt die van generatie op generatie in de geldproblemen komen? Of dat je daar een soort patroon in ziet? Ja en nee. Want je ziet, wat je natuurlijk ook ziet, is dat mensen of kinderen die geboren zijn en die armoede gekend hebben, die juist precies het tegenovergestelde gaan doen. Oh ja. Je ziet mensen jongeren die in armoede opgroeien en die niet anders gekend hebben als schulden. Dus die ook niet een goede strategie mee hebben gekregen om te leren sparen of om iets te kunnen kopen. En die gaan hetzelfde doen. Dus dat ligt ook net weer een beetje aan hoe een kind het oppakt en welke overtuiging die van zichzelf, die zich vastzet en die meeneemt. Wat zie je welke beweging zie je als het gaat over het geldbewustzijn bij overheidsinstanties? Want daar heb je natuurlijk ook regelmatig mee te maken. Ja, daar heb ik zeker regelmatig mee te maken. Net zoals wat ik zei, ik doe dit werk al vanaf 2007. En met dat ik in 2014 zelf een fietsongeluk heb gehad en daar best wel een heftige nasleep van heb gehad en wat restverschijnselen aan over heb gehouden, werkte mijn hoofd ook niet. En ik heb het geluk gehad dat ik op dat moment in het revalidatiecentrum verbleef, dus dan krijg je de hulp bij. Maar mensen die dat niet hebben, of die dat stukje, die een partner hebben die het dan voor ze oplost, of die later alleen komen te staan en het dan zelf moeten doen. Daarbij zie je soms dat er vanuit overheidsinstanties niet altijd rekening gehouden wordt met dat stukje bewustzijn. En je ziet de laatste jaren gelukkig wel een soort tendens dat er natuurlijk mensen die dat stukje bewustzijn wel al hebben, bij de overheidsinstanties komen werken. Dus dat het vanuit de mensen soms anders opgepakt wordt, maar dat het systeem zelf gewoon nog heel erg lastig is om mee te werken. Ja. Omdat de mensen er dan anders tegenover staan. Dus dan krijg je maatwerkteams, dan krijg je manieren waarop ze toch de regels wat anders interpreteren als dat ze eigenlijk gemaakt zijn. En dat is de tendens die je nu ziet ontstaan. En ik denk dat het nu mag, dat de systemen veranderd mogen worden. Dat de wetten aangepast mogen worden.
Maar ja, of dat gaat gebeuren vanuit de overheidsinstanties, dat weet je natuurlijk niet. Maar je ziet wel dat daar ook een stijgende lijn is in het stukje bewustzijn daarbij. Ik denk wel dat op het moment dat mensen die er werken zien, dingen die werken en die niet werken. En dat ze zelf dat bewustzijn al hebben, dat is natuurlijk stap 1. Dat die ook in staat zijn om het systeem van onderaf aan maar te veranderen. Ik denk dat het een heel stukje ook frustratie bij de mensen zelf oplevert. Dat ze zien dat ze niet altijd iets kunnen veranderen voor hun cliënten. En dat merk ik nu ook wel. Dat als je samenwerkt met de mensen bij de instanties, dat de mensen er zelf ook niet altijd iets in kunnen veranderen. En dat ze wel zien dat het zo dan niet altijd echt goed werkt. Ja, en dat het niet helpend is. En dat het niet helpend is voor de mensen zelf. Dus dat is, op het moment is dat waar we mee moeten dealen. Precies. En gelukkig hebben we jou om mensen daarbij te helpen. Ja. Vertel eens even wat je mooiste ervaring is wat je hebt meegemaakt. Echt dat ik voor mezelf werk, moet ik wel heel erg zeggen dat de afgelopen half jaar ik een jongen mocht begeleiden. En die echt van tevoren heel erg in zijn weerstand zat. Dus dat hij best wel heel lastig vond, ook om mij toe te laten. En dat met de tijd en met de dingen die we deden en elke keer een stapje verder, dat hij echt wel merkte dat zin had en dat het ook werkte. En op het laatste, dat hij heel erg trots tegen mij zei van ik heb het toch maar mooi gedaan. Ja. En dat vind ik, weet je, dat is eigenlijk wel de kroon op mijn werk. Als je zo iemand kan loslaten waarvan je weet, hij heeft de laatste stappen in zelfstandigheid gezet. En hij heeft het op kunnen lossen. En nou kan ik hem rustig loslaten, want dat is merendeel van de tijd is dat niet zoals ik het, zoals het gaat, nee. Dan moet je iemand loslaten terwijl de bewustzijn er nog niet is. Of dat het toch nog niet helemaal opgelost is, of dat je een beslissing neemt dat iemand in budgetbeheer gaat. Dus dan hevel je hem over naar iemand anders en dan laat je het los. En dan heb je natuurlijk ook wel het vertrouwen dat het goed komt. Maar dit zijn de leuke dingen. Ja, tuurlijk. Dit zijn de dingen waarvan ik denk van, weet je, dat geeft mij succes. Dat geeft mij echt een gevoel van, dat geloof ik. Van trots. En het geeft me ook een heel goed gevoel als ik de instanties meewerkend kan krijgen. Als ik iets voor elkaar kan breien. En als je de medewerking bij de instanties kan krijgen voor bijvoorbeeld een afspraak die je maakt voor een bepaalde tijd. Want weet je, instanties, net als wat ik zeg, die hebben er toch een hele heftige periode erop zitten van regeltjes. En als je ze dan zo kan meebewegen dat je het toch voor elkaar krijgt. Ja, zijn uiteindelijk ook gewoon mensen die daar werken, toch? Dat klopt. Ja. En als je die meekrijgt in zo'n beweging om te kijken, hoe kunnen we iemand weer verder helpen. Ja, en dat vind ik vind het gewoon heel erg leuk om te doen. Waar zie je jezelf staan over een jaar of 5? Ik roep wat. Wat is je droom? Waar wil je naartoe werken? Mijn droom is dat ik de combinatie nog verder mag maken. En niet alleen tussen de financiën, maar ook gewoon het stukje energetisch bewustzijn, het lichaamsbewustzijn. En dat ik daar gewoon volledig mee bezig kan zijn. Ja. En dan met heel veel instanties, heel veel mensen kan samenwerken. En dat er minder weerstand is. Ja. En dat het allemaal wat makkelijker gaat als de afgelopen jaren. Ja, dat zou echt heel erg mooi zijn. En dat er gewoon iets heel erg nieuws ontstaat. Ja. Want dat is wat ik denk dat er kan zijn. Ja. Op dit stuk dan toch. Heb je nog een tip voor mensen die zitten te kijken, die misschien denken, het is misschien bij mij niet zo heel heftig. Maar ik moet eerlijk zeggen dat ik soms ook wel eens denk van, waar is mijn, dat je zegt van, ik heb een stukje maand over aan het einde. Dat hebben de meeste mensen volgens mij wel. Dat heb ik ook soms sommige maanden wel eens. Het leven wordt duurder, de BTW gaat weer omhoog. Ik bedoel, als ik boodschappen ga doen, ik weet niet hoe het met jou is, maar ik denk, ik weet niet, ik heb 3 dingen gekocht en ik ben 70 euro kwijt. Ja. Dus heb jij misschien een tip voor mensen die ook zoiets hebben van de beste tip die ik kan geven is gewoon echt sluit je ogen niet. Ga gewoon, en dat heb ik van een van de mensen geleerd die ik volg, ga met je geld op date.
En ga gewoon 1 keer op de week of 1 keer op de 2 weken zitten en pak alles erbij. En maak het klinkt misschien heel erg raar, maar zorg dat er heel veel positieve energie rond is. En zet kaarsjes aan, maak het gezellig in je huis en ga dan met dat geld zitten en ga kijken waar het allemaal naartoe gaat. Ja. En waar het naar verdwijnt. En als je jezelf er bewust van bent en als je weet waar het naartoe gaat. En als je daar dan ook nog plezier in kan zien, dan verander je de energie er rond. Ja. En dan wil het niet zeggen dat het gelijk opgelost is. Maar je blijft jezelf er wel bewust van. En je sluit je ogen er niet voor. Ja. Ga hulp zoeken. En zorg niet dat dat te laat is, maar doe dat preventief. Ja. Nou, als je zelf niet weet hoe het moet. Ja, dan ben ik er. Of als je zegt, ik heb een stok achter de deur nodig. Of ik wil gewoon eens even sparren van, wat kan ik doen? Wat moet ik vooral niet doen? En ben je zo met je boekhouding bezig? Of zeg je van, nou jongens, laten we eens even alles op tafel leggen. Kijken wat er gebeurt. En dat is natuurlijk niet alleen voor mensen die gewoon werken bij iemand. Maar dat is natuurlijk ook voor de ondernemers. Ja. En die hebben soms ook een heleboel kosten. En die hebben dan 3 dingen naast elkaar lopen. Terwijl je misschien 3 dezelfde dingen hebt. Ja, precies. Weet je, kijk gewoon en sluit je ogen er niet voor. Ja. Maar daar kunnen mensen jou dus ook voor inschakelen. Gewoon soms even mee te kijken, te sparren. Te kijken van, wat gebeurt hier allemaal? Ik heb verschillende trajecten die aan te schaffen zijn. Wat ontzettend leuk om voor ieder wat wils. Ja. Nou, ik denk dat je ontzettend veel mensen al hebt geholpen en nog zeker gaat helpen. Ja. Ik wil je heel erg veel succes wensen met alles wat je aan het doen bent op het gebied van geldbewustzijn. Ik denk dat dat heel belangrijk is, zeker in deze tijd. Zeker weten. Dus heel erg bedankt voor je komst naar de studio en heel veel succes. Ja, dankjewel. Jij ook. Dank je. Lieve kijkers, heel erg bedankt voor het kijken naar deze aflevering van Aan Tafel Met. En ik zie jullie heel graag bij een volgende aflevering. Dag!